van 2008. Wij zijn helemaal op je aan het kijken. Nou, ik als mama dit ziet! Nee. Ik zet het op YouTube, op hikes. Nee? Oh, te laat. Maar dit is Jandal Sunrise. Jandal Sunrise. Indo Rock Rules! Oh, Indo Rock Rules! We zijn een groepie! Hey, je mag zelf vragen of ze een handtekening.